Je ziet hier Boskarli in beeld. Hij dus samen met Rosario in de controlerende rol. Waarbij hij dan ook aan de bal. Hij is weer terug, Post. We gaan dadelijk een minuut stilte houden. Ten nagedachtenis aan Ton van den Hurk. Hij is 88 jaar geworden. En hij schreef historie. Was de man die de eerste doelpunt voor VVV in betaald voetbal maakte. In november 1954. Minuut stilte dus voor Ton van den Hurk, die 88 jaar werd. Richten we ons op VVV PSV. PSV kan maar één ding doen hier vandaag. Als het goed wil doen, dat is winnen. En het is ook nog eens keer winnen met ruime cijfers. Het heeft een voorsprong wat de doelsaldo betreft ten opzichte van AZ van 4. Dat is geen vetpot. Dumfries. En dan nu, ja, niet onaardig. Praktisch uitstand, Sahavi. Dumfries, de grote voorbereider. Dan Sahavi. Waarbij het opmerkelijk is dat Dekker dan een stapje van hem af doet. In plaats van er naartoe. Blom stond daar in de weg, maar maakt niet zoveel uit. De bal blijft bij PSV, dus hij kan laten doorgaan. Dumfries. Max. Krijgt hem terug, Malen. Goed afgeschermd, Da Graza. Zodat Kirschbaum kan rapen. Zo, even door de benen gespeeld. Sahavi en dan probeert hij Malen te bereiken. Dat mislukt. Giacomakis en Van Krooi is doorgelopen, wordt niet bereikt. Dumfries. Ja, dat is weer goed gevoetbald. Een open kans en de treffer is daar. Dat is Van Gakpo die je dat soort karweitjes wel kunt overlaten. Prachtig binnengeschoten. Binnendoor was het te vinden voor PSV. Dan ligt het ondanks het feit dat VVV vijf mannen de verdediger heeft. Toch open. Het is geen garantie hoeveel je er ook neerzet. Alles richt zich op Malen. Die tikt hem in één keer door. En dan weet Gakpo het net te vinden voor het eerst sinds december. Dus ja, daar sta je dan. Zeer zenuwachtige, zenuwslopende tijd. En Ebbe komt nog. Maar spannend. Zeker. Max. Malen. Zoals de strijd om de tweede plaats natuurlijk ook spannend is. En PSV daar een eerste stap weer heeft gezet. Met de eerste treffer van de middag. Dat is wat wild. Rosario. Giacomakis scheelt het uit. Ja, Post wel degelijk. Nadat hij de bal getrapt heeft. Fini. Giacomakis. Of is het vraag aan Blom, heb je niet gezien wat er, dat die trap goed raak is? Ja, bij de eerste paal, de hoekschop van Van Krooi. Het hoofd van Post. Giacomakis is er wel mee moeite dan. Kijk, hier kan hij dan toch ineens nog wel aardig meedoen met dat duel. Max is degene die trapt. Wel voorlangs gekomen door viergever. Max. Kut. PSV nog een keertje. Met Sahavi, die hier wel degelijk aangetikt wordt. En ook bestraft dit keer. Kom. Lucas,
levert deze wat op voor Max. En daarmee dus ook voor PSV, of voor de toch nog Gakpo, verrassend. Het is van zover dat hij is voor Kiesbaan. Aardige vrije trap, maar niet hard genoeg. Giacomakis. Van Krooi. Dat begint er een beetje op te lijken. Van Krooi. Die vindt dat hij daar wat verdient. Van partij op de rand van de 16 misschien wel even naar binnen, maar wordt niet gereageerd op Blom. Maar daar zit deze. En hij speelt de bal. Wat PSV bij herhaling probeert om daar door het midden een opening te vinden. Dat is één keer gelukt, was een fraaie goal. Maar het gaat al veel vaker mis, maar misschien hier. Nou, hier is het inmiddels wel heel erg vol. Sahavi dan naar de zijkant. Dumfries en daar is het binnen. Via de zijkant wordt dan toch in het centrum het gat gevonden. Het gat dat benut wordt door Malen. Heeft zij gevlacht? Dit zelfs is. Wij hebben een beetje vertekend beeld, mensen. Het treffen wordt natuurlijk altijd bekeken. Blank knikt. Blank en Van Roekel zijn het dan eens. Maar waarover zijn zij het eens? Dat het een treffer is en het een treffer blijft. PSV dus op 2-0. Dat lijkt te veel voor VVV. Dat er toch al zoveel moeite mee heeft om een doelpunt te maken. En zelf nu vandaag het 75ste tegendoelpunt bij mag schrijven. Maar er valt op VVV vandaag allemaal niet zoveel aan te merken, behalve dan. En dan moet je uitkijken dat het niet tegen een nog grotere nederlaag gaat oplopen in het laatste half uur. Kiesbaum weet dat in ieder geval voorlopig te voorkomen. Stopt de inzet van Malen. Giacomakis. Ja, is nu zelf een keer te laat. Hij krijgt dan geel, dat is er volgens mij ook nog eentje met gevolgen. Want dat is de vijfde. Hoe dom kun je zijn bij een 2-0 achterstand? Dat is alleen maar uit irritatie. Dom, dom, dom. Binnendoor, buitenom. De bal komt bij Malen. En kijk eens, hij heeft hem daar nog altijd. Wilde ik zeggen, nu even niet meer. Post. Simpele ingreep van 4-gever. Weer probeert PSV binnendoor, maar uiteindelijk is hier dan toch de ruimte te vinden, denk ik. Hoewel, dit is goed weggedraaid, maar niet hard genoeg geschoten door Malen. Sahavi. Goed de bal laten lopen. Maar ja, dan het schieten zelf. Dat is wat onzuiver. Maar Malen, niet voor de eerste keer. In ieder geval komt dus Van Ginkel. Van Ginkel met zijn zesde optreden dit seizoen. En de jonge Roemer komt ook. Rosario en Gakpo eruit. Gakpo de man van de eerste. Van Ginkel. Kutsen. Ja, dat is goed gedaan. En daar de bal net nog naast gewerkt. Hoe is het mogelijk? Hij krijgt hem niet helemaal lekker voor de voet. Dat zal het zijn. Want dat ziet er allemaal wel heel makkelijk uit om af te maken. Maar het lukt toch net niet. Voorzet van Max te verzilveren. Mooi overstapje van Malen zelf. En dan komt hij niet helemaal lekker uit, zullen we zeggen. Hier is die jonge Roer. Max
Max heeft pijn. Een man die toch wel mooie cijfers kan overleggen. 5 doelpunten, 7 assists. Dat is niet slecht voor een verdediger. Hij heeft al aangegeven volgens mij, of geeft hier aan, dat het niet verder kan. Max eruit met een mysterieuze blessure, want we hebben niet kunnen herleiden waar dat nou gebeurd is. John probeerde te schieten, het schot werd geblokt. Hier is Roemer, daar is ook Giacomakis. Bij elk duel wat Giacomakis vanavond vanmiddag aangaat, wordt door hem verloren. En Dick ook. Dan zal Lou Hoekaj, de trainer van VVV, kijken naar de tactische discipline van zijn mannen. En daar zal hij toch wel steeds meer tevreden over zijn, want VVV is de onderliggende partij. Dat zal ook niemand verbazen. Maar het heeft bepaald niet kans op kans weggegeven. En dat zal dan het perspectief moeten zijn voor de wedstrijd tegen tegenstanders. Waarin VVV wel wat moet halen. Ja, ja. Aardige poging, maar ook niet meer dan dat van Marweke. En daarmee is het gedaan voor wat betreft Venlo. PSV wint met 2-0. De VVV zal zich vastklampen dat het organisatorisch steeds beter gaat. En dat zal blijken in de wedstrijden die nog resten. VVV PSV eindigt in 0-2.